Goedemiddag, beste kijkers. Welkom bij alweer de 20e aflevering van Sassendom TV. Onze man neemt jullie met naar het 44e jubileumfeest van de Oele Toeters uit Sneek. Tijdens het carnaval werd er bekend als Rabbel. Nou Wieger, daar ben je dan, in het verre Snitsch. We gaan maar eens in en kijken of we er een mooi feestje van kunnen maken hier. Het is 44 jaar bestaan van de Oele Toeters. En als je de artiestenprogramma ziet, jongens, dan moet dat een feest worden. En dan gaan we even kijken, toch? Ga je ook mee? En oh ja, zonder dat je... Ik ben alleen, hè? Want Batse die had geen jessie. En Gerda heeft nog geen jessie. Die jongen die kreeg niks terug. Die leent van alles uit, maar hij kreeg niks terug. Maar dat gooi wil ik je goed maken. Gooi met naar binnen, kom aan. Goedemorgen. Ja, dus. Ja? Ja, nu al. Goedemorgen. Hey, nog een hier? Ja, hallo. Hooguit. Hey, goeiedag. Hey, je loopt heel. Oh. Wat fijn dat u er bent, hè? Ja, ik ben hartstikke blij. Hoe gaat het met je? Ja. Gaat weer? Mooi, gelukkig. Dus, helemaal naar de handen toe. Hoi Hans. Tina, of dame. Wij gaan naar de grote zaal. Vind je dat goed? Ja, natuurlijk. Ja, je moet doen wat je moet doen. Kom maar mee, jongens. Is dat alles? Nee, fijn carnaval. Oké. Okay. Mooi dag. Dames en heren, van Le Bombardon. Want ik heb ook een paar dames gezien, dus die moeten er altijd bij. Zonder vrouwen, hè? Wij snappen elkaar. Heren van Le Bombardon, hartstikke welkom vandaag op ons 44-jarig jubileum van de Oele Toeters. En ik denk dat we er een ontzettend leuke middag en avond van gaan maken met elkaar. En onze hoogheid, prins Hendrik II, die staat er klaar voor met zijn gevolg. En ik zou zeggen, blaas hem maar los. Thank you.
Hoogheid. Hoogheid. Hoogheden. Leden van de vereniging de Oeletoeters. Carnavalsvierers hier aanwezig. De banden tussen de Eileuvers en de Oeletoeters zijn warm en gaan lang terug in de tijd. Stiekem denken wij in Zwolle natuurlijk altijd dat de Oeletoeters eigenlijk vanuit Sassendonk zijn gesticht. We hebben onze beste mensen, onze beste mens afgevaardigd om hier in Sneek mee te helpen om de Oeletoeters van de grond te trekken. Maar zo is het natuurlijk niet. Dat was iets wat ook hier in Sneek, in Snits, in Drabbelterp, Dabbelterp moet ik nu zeggen, ook vanzelf gestalte heeft gekregen. En kijk eens wat een geweldig carnaval hier gevierd wordt. En wat ik er zo mooi vind aan die banden die er zijn, is dat er jaarlijks uitwisselingen zijn. Wij komen op bezoek bij u, u komt op bezoek bij ons. En wij hopen natuurlijk dat dat tot in lengte van jaren zo mag doorgaan. Om die warme banden tussen Sassendonk en Drabbelterp en tussen de Oeletoeters en de Eileuvers te bevestigen en nog eens een keer te onderstrepen, heb ik namens de vereniging een cadeautje bij me en ik zou dat graag aan de voorzitter willen overhandigen. Of die je meteen mocht uitpakken. Ja, natuurlijk. Dat kan ik me voorstellen. En meneer de voorzitter, als u nog even zou willen blijven staan, want... Draai om, voor de foto. Ja, even laten zien wat het is. Speciaal gemaakt ter gelegenheid van dit jubileum. En die krijgt vast ergens een mooi plekje ter herinnering aan het jubileum en aan onze banden. Maar meneer de voorzitter, dat is niet alles. Bij een goede carnavalsvereniging horen niet alleen cadeaus bij een jubileum. Maar als het gaat om verdiensten, dan eren wij die altijd door het uitreiken van onderscheidingen. En het is mij dan ook een grote eer dat ik vandaag mag aankondigen dat wij aan Vereniging de Oeletoeters de gouden eremedaille verbonden aan de Eileuvers mogen overhandigen ter gelegenheid van dit jubileum. Want, wat ik al zei, als de Oeletoeters binnenkomen in Sassendonk, dan is het feest. En op die manier dragen zij geweldig bij aan het prachtige feest van carnaval in Sassendonk. En om dat te waarderen hebben prins en bestuur van de Vereniging de Eileuvers het goed gevonden om de medaille horende bij de onderscheiding Gouden Eileuver te overhandigen aan de Vereniging de Oeletoeters. En ik mag mijn liefdallige assistenten vragen om mij even te overhandigen. Dit is de onderscheiding, orde van de verdiensten in goud. Daarbij hoort ook een door de hoogheid ondertekend diploma. Zo hebt u eindelijk een diploma. En op de achterkant daarvan staat de motivering die ik gezien de lengte ervan nu wel achterwege heb gelaten. Maar de intenties zijn hetzelfde. Neemt u me niet kwalijk dat ik nog iets meer tijd in beslag neem, want ik had graag Eddy Mensink naar voren. Dus Eddy, om die reden verheugt het mij zeer dat op voordracht van de voorzitter en de president der carnavalsvereniging de Eileuvers, overwegende dat Eddy Mensink veel heeft betekend voor de activiteiten van carnaval, zowel in Sneek als in Sassendonk, het ons behaagd heeft dat het ordeteken vastgesteld voor ridder in de orde van de Bronzen Eileuver wordt toegekend aan Eddy Mensink. Dan wil ik je nu graag omhangen. We'll be right back.
Ja, Wieger. En dan staan we dan weer in het verre snits. En wat denk je wat? We hebben er een kunnen scoren. Helemaal uit het verre Limburg. En die stelt zich nu even aan jou voor. En dan gaan we er eens wat vraagjes over stellen. U bent? William Joosten. En ik kom uit Helden. Uit Noord-Limburg. En ik ben voorzitter van de afdeling BCL Noord-Limburg. Dat is natuurlijk voor de meeste kijkers. De BCL die zeggen dan van, ja, maar wat is dat? Dus de BCL is? De Bond van Carnavalsverenigingen uit Limburg. Dus we zijn de bond van de, we behartigen alle belangen van de verenigingen die bij ons in Limburg zitten, maar ook van Sneek. En ook van Sneek. Maar hoe komen jullie zo bij Sneek, of hoe komt Sneek bij jullie? De vereniging heeft zich jaren geleden een keer bij ons aangemeld. Wilde graag lid worden, wilde betrokken zijn bij het vastelovend carnaval. En we hebben ze graag, toen ze lid wilden worden, hebben ze graag ontvangen. En sindsdien hebben we een hele goede band met de Oele Toeters. Nou, dat is natuurlijk hartstikke leuk. Maar ik neem aan dat je bent niet alleen bestuurslid van de BCL, voorzitter. Ik neem aan dat je ook nog lid bent van een carnavalsvereniging. Geweest. Ik ben 15 jaar lang lid geweest van de Kuzoetkapel. Dat is de vereniging bij mij in het dorp. En na 15 jaar, na veel bestuursfuncties en allerlei zaken te hebben gedaan, heeft de bond mij gevraagd of ik bij hun wilde bij zijn. Ja, en ik vind gewoon als je één ding goed doet, en je kunt niet op twee schepen tegelijk varen. Dus heb ik gekozen voor de bond. En is dat tot nu toe nog steeds een verstandige keuze? Of heb je zoiets van, het kriebelt toch wel een beetje bij een vereniging? Nee, ik vind dit een hele goede keuze wat ik gemaakt heb. Want ik zie nu eigenlijk door het hele land, maar ook door heel Noord-Limburg, eigenlijk Limburg, de verschillen, hoe carnaval gevierd wordt. En dat vind ik heel mooi. En dat geeft mij meer een kick om weer verder te gaan. En om te kijken hoe het anders gevierd wordt. Ik sta ook, ik ben zeer onder indruk hoe het hier gaat. En wij als Zuidelingen zeggen altijd, ja, in het noorden van het land kan men geen carnaval vieren. Nou, ik kan ze verzekeren, dat is niet waar. Dus het gaat hier heel goed. Nou, daar ben ik heel blij om, want dan denk ik dat het ook nog eens een keertje tijd wordt dat je naar Sassendonk komt. Want Sassendonk is natuurlijk Zwolle en wij hebben zo'n beetje 13 verenigingen. En als je ziet wat er bij ons is, een optocht van 5 kilometer, 5, zoveel kilometer. Ik weet niet of dat overal in het land is, maar het is bij ons ook de creativiteit. Ik weet niet of dat bij jullie in Limburg is, maar de creativiteit qua kleding is bij ons steeds diverser. Het is niet alleen de boer in Kiel meer. Bij jullie geldt datzelfde? Ja, je ziet bij ons ook een hele trend met hele grote groepen. Wagens wordt wat minder omdat het wat problematischer en kostbaarder wordt. Maar de groepen worden steeds mooier uitgedost. En de kledij en wat ze uit willen uitdrukken in de kledij, nou, het is schitterend. Maar ik zie ook als ik hier binnenkwam hoe men hier uitgedost is en hoe men hierheen komt. Ja, perfect, heel mooi. Dat is gewoon een lust voor het oog. Ja. Misschien een keer een tipje om samen met de Oele Toeters en de Eileuvers een grote avond bij ons mee te maken. Nou, we hebben al het eerste contact gelegd met de voorzitter van de Eileuvers. Daar heb ik nu al met hem mee gepraat en ik denk dat ik wel een of twee keer wel te zien ben in het Zwolle. Nou, dat is hartstikke leuk. Ja, de voorzitter van de Eileuvers die kent twee dingen heel goed. Dat is mooi zitten en niks doen. Nou, dat geloof ik niet. Ik geloof ervan uit dat ik wel welkom ben en dat goed komt. Het zijn zijn eigen woorden, kijk maar terug op de filmpjes van ons. Maar in ieder geval, Wieger, we zijn weer even wat wijzer geworden. Ik denk dat we hiermee gaan afsluiten. En we bedanken natuurlijk de beste mensen uit Limburg. En we wensen ze een hele goede terugreis, want het is hier al aardig wit. En het begint hier nog witter te worden. Dus ik zou zeggen, hartstikke bedankt. En misschien tot in Zwolle. Ik denk wel, volgend jaar denk ik. Nou, hartstikke mooi. Prima, tot ziens. Graag gedaan. Wieger, yo! Wel, zoals jullie hebben kunnen zien, is Hans ontzettend druk geweest met deel 1. Ik ben echt benieuwd naar deel 2.